en sprak uit wat ik dacht. Wat ik dacht. Wat klaar lag in mijn geest om uitgevonden te worden door mij. Niet door een ander. Niet door hem. Het werd rood voor mijn ogen. We stonden naast de tempel aan de rand van de afgrond en in een opwelling van blinde razernij duwde ik Perdix de diepte in.